Hoi, ik ben Reinier. Leuk dat jullie kijken. Ik neem jullie vandaag mee naar verschillende onderwijsbedrijven. We beginnen bij mij in onderwijsbedrijf Leerhuis Zilverijn, locatie Zandvoorde. Nou, welkom in ons leerhuis. We zitten nu in onze klaslokaal. Net zoals alle andere studenten hebben wij hier ook gewoon normaal les. Het enige wat het verschil is, dat wat we toepassen in de theorie meteen kunnen uitvoeren in de praktijk. Maar ook andersom, wat we leren in de praktijk, kunnen we ook meteen toepassen in onze theorie. Nou, dit is Manuela, dit is mijn leercoach. Ze begeleidt mij ook van het MBO Amersfoort. Nou Manuela, vertel iets meer over dit concept. Nou Reinier, wat het mooie is aan dit concept, is dat jullie als studenten collega's zijn in opleiding. Zo zien we jullie. En dat wij hiervan en met elkaar leren. Dus de student, de cliënt, de werkbegeleider en de leercoach. En dit heeft een positief effect. Jullie krijgen persoonlijke aandacht, maatwerk. En wat het mooie is, dat dit de kwaliteit van zorg ten goede komt in de praktijk. Het mooie aan je studie volgen in onderwijsbedrijf is dat je meteen aan de slag kan in de praktijk. We helpen met de maaltijden, we helpen met de verzorgen, we helpen met het wandelen. Kortom, geen dag is hetzelfde. Leuk dat we vandaag komen, Senna. Waar zijn we vandaag? Hey, leuk dat je er bent. Wij zijn nu hier op de Hoenenberg. Dit is mijn onderwijsbedrijf. Het is een onderdeel van MBO Amersfoort. In samenwerking met de Amerpoort, die zorg verleent aan mensen met een verstandelijke beperking. En hier verzorgen wij de opleiding. Nou, waarom heeft Senna voor dit onderwijsbedrijf gekozen? Nou, omdat ik niet echt van de theorie ben. Ik ben niet zo'n persoon die in de boeken zit. Ik ben meer van lekker doen en het in het vak leren. En dat kan op deze manier heel goed. En natuurlijk is een stukje theorie belangrijk, maar binnen een onderwijsbedrijf en het leren binnen een onderwijsbedrijf is dat je eigenlijk als een aankomend professional alles leert in de praktijk. Dat is onze klaslokaal. Ja, we zijn nu bezig met een stukje theorie en we zitten nu in een klaslokaal, maar ons klaslokaal is eigenlijk ergens anders, toch? Ja, ik doe de opleiding maatschappelijke zorg in de opleiding op de praktijk. Verzorg en begeleid de cliënten, zoals 's ochtends beginnen we dan met ze uit bed halen, ze douchen, eten en in de avond brengen we ze weer naar bed. Ik werk niet alleen met deze cliënt, maar ik werk met nog meerdere cliënten. We zitten eigenlijk op een groep samen en doordat ik met verschillende cliënten werk, leer ik ook heel veel. Ik leer verschillende gewoontes, ik leer verschillende manieren van communicatie. Dat maakt deze manier van leren superleuk. Hoi. Hi, ik ben Kim. Ik ben Reinier. Fijn dat je er bent. Nou, bedankt. Ik zal je even meenemen naar het lokaal waar leuk. De kinderen spelen. Ja. Top. Nou, wat leuk dat je hier in dit onderwijsbedrijf bent. Ja, zeker. Ja, ik ontwikkel mijzelf hier heel erg in. Want waarom heb je gekozen om dit in het onderwijsbedrijf te volgen? Nou, omdat ik heel erg van hou om in de praktijk te leren en niet altijd in de boeken te zitten. En ik hier ook op locatie ook les krijg. Dus de theorie die zou ik meteen kunnen meenemen. Dus dat is ook heel erg fijn. Dus dat kan je mooi meteen toepassen in de praktijk? Ja, ik kan het meteen toepassen in de praktijk. Nou, dus, mooi. Ja, zeker. En wat zijn hier je werkzaamheden? Nou, mijn werkzaamheden, dat verschilt waar ik sta. Maar het is eigenlijk de hele dag de kinderen begeleiden, activiteiten, knutselen, slapen. En tot dat ze weer opgehaald worden door de ouders, de overdracht. Dus heel erg veel eigenlijk. Nou, wat leuk om te horen. Ja, elke dag is weer anders, dus nou. Dat is wel leuk. Ja. En wat zijn de kinderen nog iets vandaag speciaals aan doen? Ja, de kinderen die zijn toevallig nu op de kinderboerderij. Oh, leuk. Het is heel erg leuk. En als je wil, kan ik je even meenemen. Nou, leuk. Nou, gezellig. Gaan we dat even doen. Nou, oké. Okay. Hoi, we zijn hier nu bij de kinderboerderij. We hebben even een uitstapje met de peuters. Ik ben Bianca. Ik werk bij de peuters en bij de baby's. Ik ben de werkcoach van Kim. En wij vinden het heel fijn dat de studenten bij ons zijn. Ze zijn 3 jaar bij ons, dus dat is heel prettig. We zien ze echt groeien en ontwikkelen. En daarnaast hebben we korte lijnen met school en dat is ook heel erg fijn. Bedankt voor het kijken. In ieder geval, ik vond het heel leuk. Ik hoop dat jullie het ook leuk hebben gevonden. Wil je nou meer weten? Kijk op de website of neem contact op met Manuela.